Ja, so wir waren hier von der Testimony Sharing. En we geloven dat wat viele junge Menschen vrijmaken. En vielleicht ook al ältere. Wir haben das beleefd, mitgeleefd en beleefd. So wir sind super excited, die Testimony zu sharing und weiter zu lassen. Dort dies dann ist irgendwo, wo Menschen sich allein fühlen, wo sich das so fühlt, du hast nicht mal Hoffnung, du hast Hoffnung. So wo alles, für alles und an alles als Hoffnung durch Jesus Christus. So, ik wel van jou. Mijn naam is Annie. Van waar? Van Mexico. Ja, dat is Annie, hier van Mexico. En die wordt ons van jou sharing. Die wordt ons van jou sharing, hoe ze is teruggekomen in haar leven. Yes. We zijn cousins. Yes, we are. Wir wissen das zu wessen Zeit man nicht, ne? We do nicht, no. Die kannten uns nicht, reich gesagt. Actually, nothing. Wie lange ist nicht von der, wie uns an geleerd? 6 jaar. Wie dat in 2019. 2019. Ja. Almost 6 years. Meest krijg 6 jaar. En dan wist die im Trouble. Ja. En dan vroeg sie uns nach Hause. Ja, en ik wist niet dat we cousins waren. Ja, so. die wisten niet dat we cousins waren. Je had het phone te wegen. Ja. En dan vroeg sie mij. Nee, die had John aangeroepen. Yes. En John geeft die mijn nummer. En dan reed hij met die. Ja. En dan dat wordt aanvang. Yes. Dat we even voelen. We woonden dan in Canada. En we hier in Mexico. En dan fangen we aan over voelen te reden. En ik heb veel gebed over voelen. Wenn sie schon Trouble wären, fuhren sie mir immer. Ik died. Ja, het is schwer, so schwer. Und viele von ihnen, die haben vielleicht die 16, die wissen 16 nicht so? 16. 16 Jahre Teenagers, die nicht mehr weiter. Aber lass mich sagen, die waren von der Hoffnung kriegen. Amen. Und die waren dort hier und die können nicht abgeben und da. Und ich wieder 16 Jahre, da wir ein paar Monate vor Weihnachten, ist über vorne Hauptfrüh. Und dann über Weihnachten kommen wir hier hin, dann mieten wir uns zum ersten Mal persönlich. Ja. Und dann zum ersten Mal ist wir uns, wie wir sie ganz besuchen. Extremely high on marijuana. Hier kommen Marijuana und besuchen. Ik weet zo heel veel marijuana. Ik had marijuana toe something daar doen voor mijn familie. So. Und dann, wir stehen das Jahr, wenn ich das hier vertaut, am Push war ich. Nou, gelijk die push me gelijk niet eens. Oh, that's right, I'm not sure. Yeah. Anyway. Und dann bald eine Nacht, wie schwerer du? Nee, dann wird es danach. Besuchen. Ja, Fuß bloß. Ich sag, Mess kriegt bei Tün, wie danach, die wirst du nicht in den Haus. Weißt du das noch? No. Da wird erst einmal danach bei uns plötzlich, die wirst du nicht in den Haus. Dann hatten wir die besuchen im Jahr bei uns danach und das wird alle wirklich anfangen. Du kriegst was Deliverance. Ja. En werkelijk wist u vrij, aber die valt allemaal weer treden aan. Ja, zeg dat. En dan vangt ze aan ganz bij ons te wonen, wegen ze het schafft alle goed. Ja, ik zit thuis plus met haar familie. Zo, je zangt. En dan blijft ze ganz bij ons. En dan hebben we veel allemaal vertaald en ze kreeg deliverance. En daar bij ze eerst van Leuten, zei me zeggen. Aber willst du immer weiter falsch, holst du die dann immer weiter trei? Ja. En dan weer dat meer een paar maanden staat, dat voor en dan up and down. Voet eraan, trei komen. For the record, ik manifest as I kroop oingen schop na en weer groen twee. That was crazy. Zo'n crazy manifestation, was die we ever beleefd hadden. Ik geloof je weer een shot, nee. Ik geloof je weer een mensen komt. Aber ja, dat is niet dat, wo wir haben wollen, die kleinen Leute, was sie beleefd haben, wo sie da gegangen ist. Und dat wir nicht leicht, dass wir dann Teenager, und wir haben dann, sie einmal, sie will help, dann fällt sie weiter trei, dann sie weiter Bleach vor, Drunk, Drugs. Ik heb in een huis met marijuana. Ja, und dann kann, dat ze het weiter bekam. Ja. Dann schmeißt sie das in the garbage, schneiden. Ja. So schneiden, dat ze die. Und dann von dort kriegst du Deliverance, du danach die Zeit und hast never mehr doen. Hast je doen, aber niemand trei fall not verfall je doen, wie dat is toch? Ja. Because any other arms weer ganz van wat zijn te doen nog? Ja. I don't know if the Ik kids weet on, niet, but... camera te zijn zijn. Ik weet niet, camera te zijn is. Ze staat weer naar de arms ganz verschneden, boin, grote Schlamms, wat niet heilen wil, wie al voor Monaten zei was. En op einmal hat es war Maas gefunden, dann hab ich die dort weg. Dat weer op Irms in Temptation. Wenn die Maas sagt, ja, die deine Maas is. Ja. Dat we een grote fysiek gewoon die daar die müssen wir alle abgerieben haben. En eine Nacht, ich weiß noch, wie eine bei uns
wie Leute nicht mal allein schlupen, because die Leute messen nicht, die messen die ganze nachher ab. Schlup bloß noch mal ein bisschen an. Und dort wie ein von den ersten Nachen. Dann, wie ich einmal angeschlupen und hier ich anschlug, der Holy Spirit held er yes to me, der will sich schneiden, du mal. Wage ich aber ab, dann stimmt wie ein Apfelstech, die rutsch mit Massa. Hier ist das bei uns, wie ich das tue. I remember that. Yeah. Ja, dat weer op hier zo bad. Dit zijn alle dingen te zeggen wie niet hem, oh, wat passiert nou. Hem dat je weten wel kan, wo schlecht het zijn kan. Ja. En wo groot God is. Wat Jesus wirklich deed, dat vertel wieder. Aber du wirst viel mehr Dinge, anxiety, panic attack. Wat kannst du sagen von diesen Dingen? Ik ga vielleicht nicht so sagen, ich struggle mit panic attacks, but anxiety wird ein großer Part in meinem Leben, was der Anfang leid, als ich eine drug overdose had. And dat werd extremely bad met mijn anxiety attacks. En dat is ongeveer actually voor 3 jaar. Voor 3 jaar? Ja. Wat deed je dat? Ik would chest pains krijgen. When I did actually anxiety attacks experiencing it at first, like I wist nicht wat dat weer. En dan deed ik de research en dan werd ik aan like, wat ik had. Dus ik had zeer angst ik would sterven. Like, ik dacht pas ik would dood maken. Dat we chest pain and arm pain and shortness of breath, like ik would niet breathing can. Yeah, and extremely confused. Ik would zeggen confused and like ik would niet focusing can. Like ik would niet zo focusing can dat ik niet moet omroeren. Like I can like niet focusing even when I pregnant. So and dat zit ze 3 jaar? 3 jaar zo bad. En ik trainde dort, wo we met aanvang. Dit passiert is die 16 jaar weer, wo we afhangen met die TV. Ja. En dan, als ik dat zelf heb met die, dan ging ik trainen straks trainen huis. En wie voor een trainen Canada. Ja. En dan deed dat boezig waar dat trainen af. Ja. En dan vals waar dat gans trainen en alles staan. Die wirst al, maar actually dat snijden, dat plus dat eine had het niet meer gedaan, hè? Vind je dat niet zo sterk? Ik had het actually nu dat nog veel gedaan, maar dan had ik het vast een optie gehad. Dat was een optie. En dan, wirst je dat alle twee vallen. En nog een grote ding voor wie in vallen zijn, wo een nachtbaan leven doet, zie je drugs, drinken, anxiety attack, dat weer 3 grote dingen wat zeer schwierig werden. En over wie gay. Ja, homosexuality. Ja, dat wordt ook bij een gevallen. En wie willen je van deren zijn, dit is een ding van, veel mensen leven door ganz pleagebaan. Die weten het goed, dit spelen het niet, dit zijn het niet. En die Physikjungen zijn door, en die gevallen zijn door, en die weten zich door niet met, weil mensen reden zich zo ab van die persoon wordt komt tot bekend, een hoopvrouw. En dan viele mensen kennen die niet hoop aanbieden, willst die weten niet dat mensen met vrij, bij ze juist einfach uitgedreven, dat dit is een juistelijke ding. En zo Annie leeft en al deze dingen, van de eerste tijd, weer een beetje een gedanke in hun kop, weet niet zo? Yes. Van wo clean kost aan zijn, passiert dat die dat wist aan die kop, dat die hoort leven verlangen om jaren als een jongens. Actually, van zij jong, I remember I keek naar een show, dan weer nog een jaar wat naar dezelfde show gaan waar ik. En een dag gaf hij me een compliment about something, en dat werd like een spark for me, dat werd like een crush. Dat was dat werd like first time I een crush had. En so dat hoe ik dan aanvaard, like dat werd daar jong, vielleicht zijn ik een half jaar was. Oh wow. Zie, en ik denk, als we vragen ons vielleicht, waarom campen mensen dat een jonge kind, 11 jaar is het altijd, waarom campt hij zo weit dat die interessiert in jou? En de ganz meeste, want die worden met zo'n mensen vertalen en die horen, die zijn sexually abused. En wils die sexually abused zijn, die kan mannen zo slecht lijden, die geloven dat alles wat die aan doen, die doen in wij, de jongens, wat allemaal mansmensen, wat we maar vielleicht zeggen. En door wen komt dat zo weit? Die draaien zich weg van dat wat God gemerkt heeft, nu dat. Du sagst dir die complimenting, du kannst ganz klar hören, du fühlst dich safe. I felt love. Ja, du fühlst dich live in safe, because von der anderen Seite wirst du weiter werden. Ja. En dat wordt er veel meer passieren daar. En dan vinden we ons, waarom zijn onze kinderen zo stout? En dan heb ik zoveel te doen, die zijn van clean on, zo wat je doen, sexually abused. En dat is krijg wat er die passiert weer. Yes, ik werd sexually abused. En een andere ding is, ik dacht never dat dit de reason werd, waarom ik vielleicht different werd, of waarom ik zo veel deed, dat ik mij gleichen deed. But until one day, when ik dat antwoord,
most of the Jahre, wat ik gedatet had, die kwamen alle met een story uit die weer sexually abused waren, which in Deutsch zijn merken Deutsch für mich, because ik weer ook sexually abused waren, so that's einfach the truth, wat de hingen dit as. Dat is de meeste woorden deze stad zijn is because ze zijn sexually abused waren, so deze han zich ging ongedraaid from the natural world. Ja, 100%. En dan vinden we ons, waarom zijn die zo? So, ik denk als meeste het wordt zijn, die zijn sexually abused. Ja. En die hebben angst, die hate man. Die kunnen ons mensen slag leiden, die worden voeteren van ons mensen. Sie God heeft het zei, je merkt, de man zal dat hoop zijn en die zal die mjaaltjes beschützen. En die, wanneer je sluit, wie ons befrieden, ons man zal ons beschützen. Nu, aber da heeft de vriend dat genomen en draal gedraaid en merkt dat alle kapot, zodat de kleine mjaaltjes van klein aan angst blijven gaan voor mannen. Aber de andere zijde dran. Van vroeger, ja, jongens met jongens dan. Dat is ook, die zijn sexually abused. Dan is ook dat je in al gedraaid. Alles wat je twistet, wil wie een vriend hebben, wat God niet leiden kan en ons ook niet. Zijn wie lijkt een God. En nu willen alles straal draaien, dat het niet zal een God lopen. En, aber ja, dit denk nu, so, en deze dingen wist je nu alle verskloofd. En drugs, drinken, van thuis gaan, vele meer van thuis gaan. Ik kan never op met aan. Ik kan Emma. Van mijn troubles waar ik Emma wacht dan, ik word helemaal blijven toen ik actually daar feit en ik word Emma wacht dan. I actually remember when I vele mensen hebben me actually probeerd te helpen in the past. Mensen wat dat actually niet meer wissen dat wat ik struggling doe. Maar hij had me probeerd te helpen en I remember there was this one point waar ik bij een lead weer en ik word Emma wacht dan. Like probeer van mijn troubles wacht dan. So die vroeg me een dag, like, why are you always running? En mij het niet aan te me, like, waarom vraagt je me dit? But like, going into the future, dan word ik aan, dat wie een wacht voor mij, wat ik wil voor mijn troubles wacht dan. Ja, die wist er maar los van wel en dat te bezitten benemen. Ja. Zolang we niet met dat deel voeten aan het hebben niet. So, en, so dit ging aan en dit ging aan, die was meer in het centrum die was, had ze door Rietje stoel, Rietje kleder. Ja. Je bent hun kleder. Tien je hebt. Wel, wie stond in het centrum weer? The first time we 15 krijgt, ben ik waren wacht aan. Actually, dat was ik de handje. So dan weer ik 15 en dan ten tweede weer ik 16 en weer ik actually krijg bij deze lief wat me dan probeerde te helpen. Then I tried to commit suicide. So nee, vier niet doen gaan. En begin denk ik, weet wat suicide is, zichzelf het leven nemen. Ja. En zo, en dan weer im centrum, eenmaal, naar Luther waren. Ja. En dat vooral vanuit je klas van door. Ja, dat tweede mal, dan weer ik gelijk 2 weken ben. En werkelijk dat drugs broken vangt nu die om. Nu dat wat ik toen eerste mal weer in rehab ben, was van 16 jaar omvangt. Die hadden video's gewezen van verslechterd wie drugs. En die meinen ze dat let's try it. Ja, like ik wil niet anybody condemning, but dat weer op eerst een start voor mij waar ik de dingen zijn deed en ik het verbeterd wat ik de band deed, so dat weer like in a way of me like wow, that jank at me like this is like hardcore stuff, like that would I wel aan doen. En dan drinks en drugs na. On my 16th birthday. Oh wow. En krijg ze dit met dat gay. Verlangen we hem wel pleitsch zijn met dat. We niet gaan gleich tot te stoen dat het zo weer. Die boeren dat zijn waar mensen dat zien, waar het ook goed zijn weer. En die ook krijg ze een jong. Dus we waren een loot naar een beeld wijzen waar Annie heeft geloten. Yes. En die zag krijgt een jong, dat valt ze krijgt een jong. Ik wil je zeggen dat zo allemaal gleich. Ik wist dat op een jaar, en wanneer ik met dit help weer valt ze allemaal een jong. Einmal weer mijn John zijn cousins actually. Weer bij ons. En dan zat Annie door met onze kinderen help. En dat tussen something dat die doet, ik weet niet klaar. En dan zeiden die, oh nou, ik dacht niet dat 10 jongens zo groot waren. I remember this. En dat valt zich niet fijn. That was embarrassing. Ik vond me zo aan dat die zijn zeiden en Annie deed dat ook zo aan. Zie die mensen, die geloven vielleicht die gaat dat schijn in dat leven en die doen afwijzen en die geloven wanneer ze zijn, die hoort dat zo. Ja. Wegen even wanneer ze dat goed wist, zij access een jong en dat leiden een jong, wanneer mensen dan zeiden als dat een jong dat border die. Because Andy wist je, ik zei niet een jong. En eenmaal wie het op in stoel, we doen een bekende vrouw, had ik Annie op maat, dan vraagt hij, oh is dat een jong, is dat groot is dat ook? En al die dingen die werden zo allemaal gelijk, dat ging dan, en ook niet eens zeggen, want jeder zijn het niet kon, is dat pluf niet te staan. Ja, man. Ik weet niet, Annie dan afhang vrij wie, ze nu moet stimuleren, wil mij aan zich afstaan, wil maat ik niet meer zijn. Wat zeg ik te die? Dat would naturally omvang te komen. En?
I'm girly, aren't I? Ja, inderdaad, 100%. Ik zei, God heeft je mij die mij niet wie deze jas aan uitgedreven, die treft die niet meer. Nu was die geen opvang te denken, ze is niet meer. Ja. En dat is ganz bizar. De Kleider fallen auf, dat zag niet maar een jong. En de Haare fangen aan te wassen, dat zag niet maar een jong. En die vangt gewoon op te staan, ze is niet meer. En du ben groot zo kort sorry met me, zijn kinderen wanneer die eruit komen. Die waren aanvang dat te bekomen wat die werkelijk actually aan zich zijn. En dat geeft me zo waarschijnlijk dat opvang te zijn. Ja, Waar en die opvang in een jaar te lopen. That's definitely a process. Niks haben wir wat even nach passieren, wat ik really gelegen nooit van jullie, because je wissen dat het weer niet, oh die mats die looten. Actually, ik like me voor mezelf de haar wassen. Like Ja, nobody dat told me heb to je do gezegd. this. Like keiner heeft me gezegd, loot die haar wassen. Ik maak de decision, like zelf zo doe kost die zijn dat het je changed had in mijn mind. Ja. Bro, jeg har jo fjern vilt han disse slange hårene, ikke? Ja. Hårene vilt han. Ik kon me raak verspreid om daar in het centrum te kunnen, dat ik niet wil haar wassen, maar dat is. Ja, en dit wordt Annie gezegd, hier wil ik ook wat te zeggen, zeg, we gaan er niet veel zeggen. Weet je wat, wie gaan die leert, en yes, God is, dat we niet schuiven. God is lief, en van wie God aan ons hand, dan doen we bloos leven. Wie kan correct dingen, wil ik nog moet zeggen, weet je wat van die zeggen, zo is die leren ervan. Aber die kost die Kämmel schieben. Die Religion schafft die immer. Die würden sagen, so, nu bist du in einem Jahr, nu meint das in einem Kleider unterhalten, dort in einem Jahr sind, nu meint das lange Haarwassen, und nu dat die Metzen, die so einen Jungen sitzen ziehen, und das tut wir alle nicht. Tut wir? No, ik geloof, want somebody van de religion had zo, somebody like me, met naar de kwijt en wordt mensen aan de uit te schamen, dat is mezelf van omvang. Ja, of course. Ich glaube auch, die würden bloß sich geschämt Ja. haben, because die wissen im Jahr und das Leute nicht jung. Ja, Und, aber wie sagen all du Eva? yes. Und jetzt haben wir all du Eva, ich sag dem Jahr, wo dabei wir, nicht den Jungen, wo das nicht von Büten Leute. Und das wird mir so schön ging. Wie mir nach nur sagen, hey, da mal ein bisschen Dollar in einem Jahr lohnt, of course mir wir. Really? Mir würde es ja möglich was von am Deutsch stehen. I did not know this. Aber ich kann ganz klar, es schieben merkt der Mensch weiter. Especially für einen Mensch in einem Jahr, Kind, das Annie, so zwei, so gehört. Wer sexually abused ist, das so zwei. So eine Säule ist bitte gewöhnlich zwei. Und wenn wir das schieben wollen, die wollen weiter. Die wollen niemals ein Kind oder so ein Teenager oder so ein abgewachsener Mensch kann schieben zu was Besseres. Die zeigen bloß Leuven, dass die läuft, auf was die tragen, dass die das will. Stimmt das? Yes. So, und ich weiß das noch, ich die 18 Jahre, wie ich dann fragte immer, was kann merken die anderen? Nicht was anderes als Leute sitzen. I said that. Ja. Und dann frage ich mich, was ist Leute? Warum macht so ein Kind das dort läuft? Because das fällt sich so, wie ich ihm noch nicht habe. Und über die ganzen Tag, wenn wir geduldig bleiben, wie kommen wir hin? I gotta make a comment to that. Like, die dealt wat ze hand je hoort met me, like, that's onmogelijk voor, like, wenn man sagen, Fleisch und Mensch allein zu doen, like, it's impossible. That's actually wo, ik het zijn door, like, wat je in geloven doen, en de feit wat je hoort, dat we eerms, en dat we niet religion, dat we real, and which is what I'm actually so interested in that, because ik zag de patience wat je hoort, met me je hoort, en dus je me geloven doen, and the way you took care of me. Because das like oil sein dort viele Menschen haben mich probiert zu halten, but they gave up. They wissen nicht, was they sollen mit mir tun. I was a big deal to deal with. Ooh, not easy, not easy. Nicht easy. Dat kost nachten nicht schlupen. Laatste nachten. Ik weet, wo je gaan opgezeten de nacht met mij verstanden en uit en gaan probeert mij richtig kriegen, kan ik niet zijn. Like, ik kan het niet zijn. En je zo en like geduldig, maar 3 o'clock 4 nacht, like Veel gebeten af voor Annie. and I can definitely zijn dat we live van God. Ja, dat is ganz klar uit ons. Ja, we dat niet. En dat is wo we den helden juist gekregen hebben. Dat we maar er zijn, wie zijn vergeeft. No matter als ik gay was en als ik zijn drinken, drugs, huren, whatever. Zin is zin. Verloren is verloren. Ja. Iemand die dat alle niet gedaan had. Oh, ik had dat alle niet gedaan. Die valt die fan, die zet en op voor zin, schmak op een been, schmak het kluit en zie niet kwijt. Ik had het alle niet gedaan. Maar weet je wat dit buurt? De Bibel zegt, jeder einer ist zu kurz gekommen wie Gott. Jeder einer hat gesündigt. Keiner geht in den Himmel ohne Jesus Christus. Wir sind, wann die geraten bist, das ist genug. Das ist nichts, was anderes als Gott seine Leute, was die geraten hat. Wir sind rein alle der Hall in den Tod vergeben. Wenn einer hier all diese böse Dinge tun hat, und das bringt dir Konsequenzen. Du hast die Konsequenzen vielleicht nicht, aber besser ist einer als der andere.
En krijgt beim reden van consequences, die wordt vrij, wat ik wil gleich müssen sagen, die wenden vielleicht, was passiert dann nicht schließlich? Sie nie in 2020, nicht in 2020. En in 2020 voor we trainen Canada, dan weer op de USA uit met die. We hadden geen contact niet meer met Annie. We reden niet meer met die. Aber still, we geloofden nach einmal de Plan, wat God für Annie hat, wie war. Wir haben het sehr klar, Annie wat nach 3 kommt und die wat dort nach leben. En dan trok we in 2023 hier in Mexiko. Dan wohnen wir hier al ein Jahr. Ja, ein bisschen über ein Jahr, wie uns zum ersten Mal sagen. Ich kann mir gar nicht vorstellen, was ich dort würde voll Annie war zu sein, because für mich wird das ein Kind. Ich habe so viel mit dir zu tun gehabt und so viel mit dir gehört und Zeit abzugeben mit anderen Kindern. Und Luten dort hat es für alle verdammt, hat es nicht gehabt. So haben wir dort ein bisschen Haft nicht gehabt. Und über dort mich am Glauben, was hat dort Haft was getan. Dan is je zum ersten Mal waar begin, is ik daar niet had gegeven, ik val nach kraak die Leute voor die als vorher. En dat we frisch waren aufhang te dealen met dat. Dan had je overal drugs, tachgelopen en drinken. Dus wie die dan is frisch beginnen. Ja, ik had drugs, tachgelopen en drinken for the same reason. 20, nee, weet niet. Dan weer 20, ja. So for the same reason what I keep saying, I call it anxiety. I can nicht, I can nicht like smoking or I would vaping, yes. It's sehr addicted to vaping actually. But I can nicht like drinking or drugs because dat doet me anxiety up triggering. So dat wat ik dan aan tag gelooten krijg ik geen reason. So en dan, aber du wirst dort frei sein eigentlich. Yes. Ich habe 3 Tage geloten in drugs, aber frei sein eigentlich, du wirst... Oh, en dit Gay-Stoff, met dat leefst je nog. Die wist je vervalbaar. Completely. I had a girlfriend at the moment. Ja, die had een girlfriend. En dat wo wir uns beginnen. En dat wo die frisch afhangstrijd te komen aan. Meisvoets, weet je niet? Meis kraakvoets. In August. In juli beginnen wir uns in August. Kriegst die frisch deliverance. Ja. En dan had we zo klein met we hadden dit beleefd met Annie. We hadden eenmaal deliverance gedaan bij de eerste uitgedreven. En dan valt ze waren 3. En dan weer plus nog waar. En dan moet ik klar Person bei sie uitdrijven wat het niet zeggen is, dus op iedereen wel ze kan geven, waar we niet meer doen, because dat plus kweel, dat kweel die, because Annie kweel dat ze verder bij sie aan die zij kweel, wat is maar buiten weer. Die müssen daar aanhouden. En dan moet ik sure, we zeggen, oké, dat kweel Annie en dat kweel onze tijd, wie neemt plus onze tijd weg. Ja. So, en niet hem ze ohne wil ze houden. Weet je nog wie vroeger die beste die zei hebben, we worden kleine bij de eerste uitdrijven, want die hier in Smiles. Me actually denkt het niet. Ik werd actually niet drunk or high den dag. Ik weet niet of somebody zijn geloofd had. Maar ik weet like, ik had dezelfde dag, the reason waarom ik actually de hand heb was because ik had een anxiety attack dezelfde dag en we weer een avond. We weer alles een avond en ik werd mooi en ik wist wie het beter. So, die had de freedom al je smaak. Die wist wat ik yes, ik weet dat die zit daar nog. Een grootste stukje voor wie dan trainen gaan ervoor en dan zit die. This freedom, deze vrijheid nog niet meer gespeeld en ik moet geloven dat het die juist. Gespeeld had die den beleefd. Plus 3 van. Ja. En dan komt ze de hand voor fresh deliverance. En dan kreeg je fresh deliverance. En vandaan aan best je verder weggegaan. Yes. En ik weet het was een vrouw. En hier voor de mensen hier wordt hard genomen. Du dat selbst besonders von die hat eine Girlfriend gehabt. Was meinst du? Du bist mal im Geld habt ihr was? Was ist kosten Details school like Menschen sind von dir die sind confused. Die wollten nicht Asbound Beaches und so. Mann ist an seine Pleach, Asbound Reels und so. Die haben sich so abgerechnet über die. Viele haben viel von dir geredet. Was sagst du von dort? So that's definitely real en ik denk wat ik antwoord wat ik in dit leven doen, dus een deel liedje wat dat pleach houden doen. So that's for sure real. And ik word actually zo adres met dat. Mensen zagen me at restaurants met like girls and stuff en like die mijn familie dat vertalen en mijn familie would meeten nu vertellen en ik would zijn that's niet zo, you know. But yes, ik had een girlfriend at the moment en dat kost, ik moest dat opgeven die dag en ik dacht dat kost surrendering en dat handgeven because otherwise ik voel niet zo vrij gebleven. En ik weet dat brok een werk, zodat me actually ook niet pressuring, de wissen, like ze hebben me gezegd, ik wist wat te doen, dat ik dit moest afbreken, maar dat hier actually in de werk waar ik dat deed. So yes, ik had een girlfriend at the moment en ik moest surrendering. Handgeven. En wanneer je zegt, wat de mensen die zo ram zijn, die zeggen, die had ze lopen veranderen, die wisten niet onder. Oh ja, die wisten het eraan gaan voor en die had die loten. Ja.
actually Dinge aufschneiden. That's crazy. Because the Menschen haben sich gesagt, abgeregt, so was kostet von dort sein, kimmet ihr was? Zo dat ze zich overheen gaan. Dat ze zich alle overheen gaan. Ik ben niet transgender. Ik kan Nicht me niet verändern. veranderen. Dat is niet een ding. Ik kan verstaan waarom die zijn geloven. Because mij zelfs zijn en jongens is ik me verhuilen dat. Because ik wist niet wel feminine te zijn. So ik wil zeer masculine waar ik me onthouden. En ik wil me zo verhuilen. En ik geloof een huge part van dat wie wegen ik sexually abused wie worden van men. Dat wie een weg voor mij, to me zelfprotecting en wezen dat ik weer tough. En dat ik kan me zelfprotecting. So dat wie definitely een van de uren waar ik very masculine ben. Like ik wil me zo onthouden. Maar ik wil definitely niet veranderd worden en ik wil niet transgender. So, Dat is niet passiert. Because Menschen noch nie noch waren, ich vertel laat zijn dort, und ich glaube mir auch gar nicht. Ich glaube, da haben wir die Beste, haben wir, so nicht hier wird von die selbst. So, ja, that's so good, und wir wollen bis sagen, wir sind so beruhigt, die so aufpassen mit dort. Ja, en wie kan Annie? We gaan nu, we zijn actually wel 2 jaar, wat die fresh vrij worden was. Ja. En we zijn met Annie heel dik en down, alle wegen daar gegaan, zware tijden, lichte tijden, roer, lachen, ja. zo negatief, vergrond zijn. En dan waren de nächste dag ging het maar beter. Dat is alle doen met pie. Van die delivered was, die worden bij ze eerst uitgedreven. Mensen staan zich dan ver. Nu zijn die bij ze eerst uitgedreven, nu zal de komst even zijn. Wat is de onderscheid van met bij ze eerst te blijven en de onder leven? Dus, waar man zei, voor die deliverance had dan weer in de bij ze eerst doen. Ja. En nu den weer in de bij ze eerst doen wij, over alle denken en alles weer naar allemaal doen. Yeah, I must definitely renewing of the mind hand, which I wist ich wouldn't think for it until you told me. So one of the things via Dina's surroundings that's extremely important. Vielleicht je zo'n kan dit wat mijn surroundings as je was from the moment what I had deliverance je had. Ik had never opgeheaten ik had voor even though I fall niet zo. So that as importance as Dina's surroundings and renewing of the mind and especially what die watching das and what die hearing das. Yes. So, we zijn die eerst had ze bij ze eerst. En die worden uitgedreven. Ja. So mensen stellen zich nu voor, oké, nu staan de komf op even. No, de komf is niet te gewinnen. Ja. Eerst van de mensen bij ze eerst af, dan deed het zo, de controle die plus, de schuiven die doen aan. Dus die was zo hier in de loos, op die vals plus, allemaal. Dus dat eerst die nemen was het pot controle over die. En wanneer je schrik gedreven zijn, nu hast du controle über diese Versicherungen, über dessen Kampf. Nu kannst du selbst sagen, du Gegenstand sein, sind dort nicht mehr. Ich bin eine neue Person geworden. Und dann die Dinge ernähren und dann wird es leichter. Als das war das Job. Yes. Von Anfang an muss definitely abpassen, wo ich die was remembering, wenn wir reden von like in einem Restaurant, und ich würde sagen, that women wie tempting für mich, that wie temptation für mich, und ich muss abpassen, dass ich nicht bis in die kicken da. So that would definitely one of the things what I miss met kämpfen, like that I would up hier met kijken. En dat wordt leichter. Kost je zeggen, Yes, absolutely. met die mind schaffen Duitsen, dat met God zijn woord ernähren, dat wordt het leichter. Absolutely. Actually, a while back, fall me like be like if you beaten like in a restaurant and Dutch mansion and meal and stuff, and like that's not something what me my boredom there. Like I call so we renewing of the mind. You hold that like that's even more something what me interested that. Even after I deliverance hold. Dat wordt something what me act desiring nach Deutsch. It's like dit wie in mijn leven, like wo ik leven en dit like dit waar ik like me volgen do like dat must the renewing of the mind zijn wat ik wat doe time waar ik niet kon zijn. Dat is something what me maar fehlen dat. Het is something what ik desiring do, niet maar something what ik wil. Wat ik verlangt, even though dat ik wil vrij blijven, but at the same time dat we iets hebben wat me zo volgen dat dit fehlt me, dat moet ik gaan. En daar denken ernähren, was lässt sich kommen, von Yes. dat die Versicherungen sind wahr. Ja. Zie, du denk ja, wie sein, die Bibel sagt, alles ist möglich für den, was du glaubst. Ja. So, wenn du eine Person bist, die falls sie sagt, ich bin stark dabei, ich weiß auch von Annie, die sieht an mir, wo ich evers von dir loskomme. Und von der kannst du testifieren, yes. Ich bin davon losgekommen. Und sometimes, falls du die stark, die falls du, das wird immer so sein. Aber wenn du weißt, das wird stehen, die Bibel an ist tragen, willst du, was gesagt, die Leute mit Annie Tipp stellen? Ja. Und was sagst du von dem Jahr? Dat is niet zo. En de mensen wisten dat zelfs niet meer wat ik doen, wat ik actually doe, en bij den Spreker je stoen, want die wisten dat niet meer. Zo bloos wegen die met me talk weer,
Warte so, they actually followed them, like, trainen their huis and mutant videos of that, und hat der Ola Han gepostet. det så besparat und belastet und wie Ja. nicht eindenken und so. In diesem Ich Jahr würde haben ihn wir tun, weil die das hier und da, dort überräumen mit dem Jahr, und die kann die nicht verstehen, was die da soll han euch tun. Dort die du im Hüsten an die in mir und du Videos sind sein, das Jahr han die Stuhl, die kann nicht nur für sich selbst reden sein, das ist nicht so. Sie in dit zijn noufoljen wat te komen en je leven. Kijk, wanneer mensen groot zijn leven, dat zijn noufoljen. En nu gingen ze vertellen, en wie de vervierer van al deze stillerie willst, wie catch worden, op deze eine steht stil. Ja. So, und wirklich, so du sagst, du hast auf eine steht die Stuhl, das ist alles, was die Stuhl Yes. hast. En die vertellen over dit wie en die hadden misraan veel leven, die willen ze dit ook merken, en die wie een grote, je zei veel van jullie wat het bekend zijn. So bloß dort die wollten, wie kann nicht alles nur vertalen und nicht alles glauben. Ich glaube nicht nur ein Viertel, was Menschen vertalen. Wir haben über die Jahre gelehrt, dadurch, dass der über uns persönlich so viel damit gesagt haben, so viele Dinge, wo nicht mal eindenkt und so, als so viel mal erst im Bett geworden und so, hier wie im Bett wird und so. Das ist die Hotzgesturm, Ja. aber nicht das große Bild, wo die von vertalen. So, und du wegen, wo ich ganz well mit mir, wer wir abhören, wie nur vertalen, wir merken uns actually schuldig, uns Stille ist. De Bibel redt van lenen en drinken. Lenen is zelden falsch ben als we die huren en die drinken ben zijn. En toen redt wie van, wie legen ramen en vertalen stories nu, wo wir noch keinmal weten als het zo is. En dan zeggen ze verder haak van zittig bij. En ik heb van zittig bij het wat ze even mij verteld hebben. Dan zeggen ze, ja, dit is verzaken zo, dit hebben ze mij zo dichtbij verteld. Actually, ik denk weer, ik had zo gezegd hebben, den dag, dan wordt zo schon zijn dat wie krankenstarf. Den dag, dan wordt die gezind zijn. Dus van ik had zo geprophesied hebben, wordt vandaag die wordt gezind zijn. En dat zijn ik mij zo zeker als de Heer leeft, dat ik ze dat niet gezegd heb. En dat komt van zo'n dichtbij de persoon, wat die plus van zijn, dit moet zo zijn. Dat dichtbij de persoon had dat van mij gezegd, en dat is plus komen worden. So du wie wel aan smoke meer, especially als hier gaat, is waar we niet partaking on lees. Dat is zo wichtig, want die worden gewoon even onder de lees, nu draaien, dat er wat op ons opkomt. So waar we niet zo'n dingen als dat doen. En wat dat te die, want die ganz nee wordt, dat is niet zo, en de mensen checken die alle onze staan. Dat heeft me actually lang geboren. Ik wil me niet doen antwoorden. Like, first van de omvang duiden met, oh, wo ik alle wegen gesteld hoorde, like, met de familie kwam je er aan met, en like, vroeg me er nu. En die zien actually dingen als dit van mij, wat ik niet meer weet. Ik weet in de States. En dan zien die de dingen wat ik hier maak duid in Mexico. En dan laat dan dingen zijn, de reason ik in de States ben ik wieder in versterk, which weet ik maar zo, like, ik wieder ben ik dat schofen. So dat heeft me definitely van omvang geboren. Ik wil me niet doen antwoorden. Like, mijn mom me would met like aankomen, and she would be like, dit is design, dit is dat. En ik would like zijn, like, who cares, nee? Ik wil me niet doen antwoorden, maar yes, me bora dat, zo ja. Of course, en dat denk ik als we houden geen mensen dat. Der Rahmen, das immer wieder am Trouble nehmen. Because wenn wir uns in der Lese genug teilen, und dann einmal mehr, oh, aber das sind so ein Mensch. Wo bist du in der Schule was? Weißt du, wo das Mjaltje stark geworden ist, das clean wird? Weißt du, wo das Mjaltje Junge, was einmal dann ist stark geworden, von wo kommt der? Wo sind da Säule von Bern? Weil das unsere Säule ist dort, wo unseren ganzen Körper leben, ja. Wenn die Säule krank ist, da wo wir krank durch handeln. Wenn die Säule gesund ist, da wo wir durch handeln. So eine Säule ist sehr wichtig, von clean und beschützt wird, clean Kinder beschützt wird, Leben geredet wird. Und wenn die Kinder sind von clean und raufgerannt, oder uitgedampt, oder sexual abuse, das wo unser Hand bringt, die Testimony, was wir getan. Stehlen, süßen, hören, gehen, was immer die uitdenken, was Drugs, das wird dort geben davon. Und die Menschen tun bloß nach Leid ab und still. Und Leute, dass Jesus sagt, dass wir sollen so vergeben, als wir vergeben sind, und an den nächsten halten. Ja, een ding wat ik wil zijn is, mensen maken mistakes en we worden vielleicht sagen, verder naar moet denken, like, Leute, waarom deed deze dingen? Like, waarom is het op deze point gekomen? Because ik weet, de eerste waarom ik dat deed, like, mensen worden vielleicht pas kijken, like, oh, der hat bij den Specker gestohlen, der hat sich de Batteries gestohlen, das ist das. Maar look me die zijn, like, waarom ik ze dat deed? Like, mijn dad wie groot gestorven, ik weer on drugs, ik voel me, like, lost. Ganz viele Verbiester. Ja. Ja. Und die ist auch alles schwierig. Die wirst du allein mit deiner Mom. In die Fall ist die wirst verantwortlich nicht für das Leben zu machen. Like die 17. So die wirst besser, wie ich zu Geld haben. Ja, we feel yeah, actually.
So dann, als du gesagt wurde, merkt das Deut. Ja. Ja, du bist groß. Sinne sind, no matter was da passiert, Sinne sind, sonst soll niemand passieren. Aber wir sind in einer Welt von Sinn, in einer steht, wie die jungen Menschen dort haben, die wir wieder immer wieder nennen. Würden die Leute mit dem Jahreskleider hängen an, und Damen der Üten sein, tragt die mal Jahreskleider an, oder wie würden sein, die mal Haarwurzeln looten, und beriegt die dort nicht wieder, checkt die mal, was Menschen alles sagen, von die, was denken die Menschen, von die, weil wir über den säulischen Weg, über den Weg, so es Gott denkt, und die Menschen, weil viele Menschen kennen das nicht Gott, das muss wir auch sein. Viele Menschen, die das tun haben, die kennen Jesus nicht, die wissen nicht, wer Gott ist, die wissen nicht ja von Gott, und du bist froh drin, dass du bei sie erst auch tun, aber das verändert noch keinen, wie man Gott kennenlernen. Und Gott kennenlernen, hat keinen Geduld mit den Kindern. Annie ist ein von der Ersten, was ich ever kennengelernt habe. Lass mich Ihnen sagen, das hat was gebraucht. Aber das ist das wird. Das ist das wird. Das habe ich erst ganz zum Anfang gesagt. Das sind wir in meine Schwester, was besonders haben mit Annie zu tun gehabt, gekämpft und gebeten. Sometimes, falls ich so schaue, ich kann noch abgegeben, nein, hier war da Christina, will ich die beten. Annie Pana, die wird geraut worden, Annie Pana wird frei worden, von wieder beten. Und einmal wieder, kriege ich actually, so was sehr interessant wie, dass wir eine 24 kommst du drei. Eine 23. Eine 23 kommst du drei? Ich kann eine 24 drehen. Eine 24? No, Die Jahr. 23. Die Jahr war ein Jahr. Okay, eine 23 kommst du drei. Ja. Und dass wir eine 22, der letzte Teil, dann deuten wir in Christina Willi, war das beten, und wir beten viel, wenn wir top beten, wir würden mit wir beten, aber im Tongue beten. Und auf einmal sagt Willi, hey, ich kann verstehen, was du betest. Ich frage vor, du betest du, und das nächste Jahr wird eine große Veränderung passieren mit Annie Pana, sehe ich. Und dann irgendwann zum Buch holen und dort wir abschreiben. Ich habe den Datum da abgeschrieben, und ich wollte Willi am Tongue gehört haben. Und dann ist Annie, bei uns ben wie een deliverance gekregen, je ze kan ihr Leben krijgt, sie hat alles angegeben, sie hat von nu an Leben, mein Leben vergaten, sie hat gereut durch kostenlos, wo ich kostenlos habe, einmal vor mir, das bei. Ich habe samen wat abgeschrieben von Annie. Ich ging in mein Buch holen, und dann sehe ich, das nächste Jahr, in 2023, wird eine große Veränderung passieren mit Annie Pana. En in 2023 wird Annie geraten und frei. Halleluja. Ja, en ik viel een van de eerste wat op je bord zo opgeschreven en ik ik heb erop gescratcht. Yes. Ja, für jeden, der hier vielleicht nicht weiß, von was er redet. Wir haben nicht gesagt, wir haben große Papiertafel. Nur da wir nur müssen abschreiben. Wir haben die Welt nur müssen abschreiben für Menschen, die verloren sind. Er hat viel Heilung geearnt worden. Und der ganz Anfang Zeit, wie besonders, was die Terraden fehlt. Und wir in der zwei Stück, die wir ganz Fall in der ersten Nummer, was der Buben wir, dass wir eine, den habe ich der ganz ersten abgeschrieben. Und den habe ich der ganz ersten können lassen. Annie kwam 3 en die surfen daar aan de kerk en dat is een grote zee. We zijn zo dankbaar voor wo Annie is. En niet een perfect leven verstellen, dat is van wat we hier reden. Ups en downs nog einmal, kämpfen, stark worden, am Glauben wachsen, krijg ik steeds, wie wir alles stark gewoon negatief, Annie we zijn negatief zum Anfang gestemd. Free wordt, zo negatief denken. En mir hat das so schön, wo wir dort sein, wo die eruit gaan. Nu smilt hij veel meer als wat de ears afkijkt. En hij checkt veel meer ears af. Ik kan niet more good morning zijn. No, that's Remember, right. Ze wohnen bij ons am Hof, kwam ze maar eens naar en checkt al. Maar we zeggen, good morning Annie. I said, what's up? What's up? Yeah, what's up? Leave it alone. Ja, En nu... zijn mask krijgt perfect. En nu smilt hij. En wanneer dat niet schijnt, ja, die broek dat niet zo